Dit programma werd mij mogelijk maken door Peugeot Heima, mijn het fietsspecialist en van smaak. Hij doopt het. Waar? Jeppe. Ik had zelfs jongen. Hij zal wel weten wat hij doet. Al die controles is nog nooit pakt. Hij doet het gewoon goed. Wat? Nog een tosgebied. En scheidt je in het peloton. De groep. Kom op, Sieger! Nou is het. Hij is helaas stilvallen. En bij Straatsma. Gewoon echt een klasse beter als Sieger Keizer. Dit keer mag Keizer echt zien meerdere erkennen. En al is het mijn pine in het hart. En dat die man van AVD-TV. Ja, die zei nou dat ik geen interesse meer had. Nou ja. Hij had in elk geval tas zijn dat ze daar nog wel in de gaten hadden. Dus. Alles voor de winst. Ik ben doping shit en zo. Goed zo. Nou, doei. Wat zag je? Dat is hoe de trein. Oh, ja. Sorry. Huh? Drok. Dat is mooi. Nou, van alles en zo. Kom op. Ja, sorry, er zijn mensen die meer doen dan alleen maar een beetje fietsen, hè? Ja, die handeltjes, ja. Ja, die handeltjes, ja. Maar die handeltjes beste vent ook al heel wat verdienen. Meer dan dat ze bij elkaar fiets staan. En ik had zelfs sapollen verdienen, Fausto. Dat ik nou mee naar je karken helpen kan. Nee. Hij is vet, jongen, Fausto, man. Hoe moest hij mij? Hey, kom. Doe kies maar lekker, ik verzaak net. Oké, prima, Fausto. First things first. Hey, Fausto! Kom samen met mijn model. Hij is vet, jongen! Rambo! Nou, kom op, jong! Hoi! Hé, man. Ik denk je hier, hè? Doe maar aan. Ja, maar we kunnen echt een koeien hier worden. Goeie tietriederek, hè? Dat is belangrijk. Waar? Wie de jongste toerwinner ooit? Ulrich? Fout. Henry Cornet. Oh, ja. En waar wie de oudste? Kettle Evans misschien? Lambeau. 36 jaar. En krijgen ze een jochtje voelen. Jeetje, hoe wist u dat al, hè? Boeken van his huid. Wist dat de 100 jaar lang al volle knoeid waren met doping en zo. Want je hebt gewoon bij de sport. Mijn huid dat alles hoe de toer. Die huid ik? Nee, ik ga geen huid. Dat ken het. Echt, hoor. Hoe ken dat? Nou ja, nooit halen gewoon. Wat is dit? Van die huid? Dat is het verleden naast. Nou is het geen prof. Ja, ken hoor. Als ik dit seizoen nog genoeg win, dan... Dat was het waan. Kom ik goed een keer hier, ik ben hier een fietsen. Bij je VTV. Goed idee, man. Nee. Maar dan mag het nog wel wat beter worden, hè? En anders neem ik gewoon een pil. Hallo! Mooi weg. Jonkje, man, luister de hele dames 4 naar bed, hè? Niks net. Hey. Ik hoef zeker het hier lijn bijhouden. Goed, man.
Ook doei. Nou, hij had talent. Ja. Ze stond werk. Ja, Berenhoekers. Joen is ook mijn website aan de gang. Oh, cool. Zal ik even deel komen? Nou, ik iedereen hoe nooit dacht. Maar Dook is net van mij verwacht je dat ik... Maar ik verwacht je toch helemaal niks van mij. Oké. Is goed. Concentreer je op het fietsen, dan doe ik mijn dingen. Ja. Maar dan kan ik je toch gewoon met naar die website gaan. Ik doe het liever eens alleenig. Hé, fiets me net meer leuk of zo? Jawel. Maar het is wel simmer vakantie. Ja, dus? Doop is alleen nog maar druk met die sport. Ik had net volle zin om daar maar wat bij te hingen. Oké. Maar dan kunnen we toch gewoon zo nou en dan nog al praten. Zo nou en dan, oké. Maar ik wil ook oren leuke dingen doen. Tulk. Nou. Ik moet ontwerk. Ik hou die wel op de hecht van die website. Ja. Oké. Hoi. Ja, dit zijn flinke wattages hier. Ja, dat dacht ik. Maar ja, dit is al je piekvermogen, hè? Die gemiddelden. Die ben maar gemiddeld. Ja, maar daarom ben het gemiddeld dus, toch? Door zich stek wat er gebeurde verleden week. Als het alleen nog dwam was in de finale, dan komt het kwart. Ja, maar dan matte je met mij ik net alleen nog dwaan litten. Dit is Sievers liegen net, Sieger. Ik train mij de beerlig in twaan, Bouke. Sieger, dit is geen raar spul. Het is veilig, het zit net op een list. Ja, veilig, omdat het zo nij is dat het nog net op een list zit. Veilig, omdat de ingrediënten zulke lege doseringen hebben. Ja, het is wel. Het zin wel. Wat was nou, Sieger? Dit helpt kankerpatiënten er toch in? En doodings dat het gevaarlijk is? Wist ook beter als de medici? Wat is dit, Sieger? Het fietsen en kanker, dat is net echt een hele lokkige combinatie, hè? Oh ja, Bouke, daar was ik al jarenlang met zijn Giel Jermans jong toch? Dit, jongen, is het beste dat er op dit stuit te krijgen is. Product van jarenlang onziek. Ja? Maar geweldige resultaten. Armstrong zou smeken om dit spul. Sieger, er moet wat gebeuren. Het gaat ergens om. Die grafieken, die liegen net. Ja? Het is een verhaal van één tasje erbij. Één tasje. Dosisten zat dicht zien hoor, jongen. Ik woer dat ik vroeger die talent hier. Ja, maar het trainen, dan komt toch ik een heel hooi. Als je een jimtier wat misschien nou, normaal... jimtier, de 80 jaren? Toch is dat wij skiën rieden? Dat wie een geklooi met amfetamine, jongen. Dat was net witte. Dat is al je pak net, die man. Van de velden, Teunissen, Rooks. Wij wie een alle jaar ontklooien. Spierversterkers, pepmiddelen, hormonen, rotzooi. Grenzen op ziekje. Daar gaat het om, Sieger. Grenzen op ziekje. En net alleen nog de grenzen van trainingsarbeid of koersinsjocht. Alle grenzen. Ja, doping is gevaarlijk. Levensgevaarlijk. Bloeddoping. Maar dit spul is veilig en vertrouwd. Ja, Sieger, de keuze is ondij. Het is die toekomst. Die dreamen weer maatje of het opjaan. Wat was het? Maar ze is dan letter net. Dat is de kans net eerst. Waar broekt dit nog meer? Als we dat wisten, dan weer een spekkeper, Sieger. Maar net een protte mensje. Nog net.
Hey. Zo'n 100 pk, ja, je had goed, Gert. Zo'n 100 instellen in blik, zeker weten. En hoe het kinderen dan? Hey, Paulus. Nou, 0 tot en met 100 in 3,2 seconden. 250 max. Dankjewel voor jouw interesse. Heb je nog vragen? Nou, vette bak, hé? Van Captain Slow. Hey, jongen. Hey, en volslijn elektrisch. Dus goed voor het milieu. Meestal wel voor mijn milieu. Hey. Nou, leed maar Shannon. Juist hem toch? Handje die dat denk. Ja, later, boy. We bouwen de spanning een beetje op. Kom op, hé. Nee, Sieger, nee, Sieger. Ho, Sieger eruit. Tje, net alleen deze bak die gaat naar de brandweer. Ik je ek uit de brandweer. Want zus, Sieger, dit succes, hè? Dit streelt op je wal. Dikke, vette businessman. Fausto, dat is mijn hobby. De groeten, hè? Jo. Kom maar tegen. Ja, dank je. Zit er later in. Tot en met 100 in 3,2 seconden. Nee. Maar lijnt ze toch? Verslijn elektrisch, hè? Dat is veel van dingen dat erin. Cool. Wat is het? Een hele lichte pil. Dit programma wordt mij mogelijk maken door Peugeot Heima, mijn fietsspecialist en van Smaak.